Hey, zie gereed voor de 5 Tibetanen? Ik ga ze een keer uitleggen. Ik ga ze 5 keer doen. Je kunt kijken naar het filmpje, iedere keer op stop doen als je wilt. En je ziet maar hoeveel je hier doet. Voor de eerste Tibetaan sta je gewoon stellen. Met je armen gestrekt, je naam naar beneden. En je mag toertjes draaien rond je eigen assen naar rechts. Dus spijs een keer goed waar daar rechts zit, voordat je eraan begint. Als je gedaan hebt, strek je rechterarm, maak de vuist en je duim eruit. En kijk naar je duim, totdat de wereld weer stil staat. En als je zover zit, breng je hand tegen elkaar, top op je naarten, totdat je gereed zit voor de tweede Tibetaan. Voor de tweede Tibetaan moet je gaan liggen op je matten, op je rek, met je arm naast je. Met je naam naar beneden. En dan moet je naast je been opheffen, tegen omhoog, uitademen, been weer naar beneden. Gebruik je buikje, probeer je rechts in de mat te doen. Ook je oren. Je mag je hoofd heffen als je wilt, maar je moet niet. Als je een beetje helpen wilt geven aan jezelf, stek je dan onder je hat. Of je echt wilt, buig je been, even op en uitademen. Zet ze weer. En dan zo kun je een beetje bouwen. Als je gedaan hebt, trek je knie naar je toe en rekt een beetje je rek. Dan gaan we naar de derde Tibetaan. En voor de derde Tibetaan moet je op je knieën gaan zitten. En als je kunt, moet je tenen in de mat zetten. Knieën staan, breedte van je been. Sterk de been naar beneden. Moet met je hand op je hat, of een beetje hoger op je onderrek. Trek je oor naar achter en dan kun je inademen. Hart omhoog, uitademen, keer je weer. Als je gekozen hebt voor 5 keer, moet je dat ook 5 keer doen. Als je last hebt van je nekken, kun je eventueel je hoofd ook achterover bewegen. Maar dat moet niet. Dat mag. Stel dat je dat niet gedaan hebt, kun je een beetje trekken op je matten. En dan kunnen we overgaan naar de vierde Tibetaan. Voor de vierde moet je zitten op je matten met je benen naar voren. Zet je voeten breedte van je bekken, zet je hand in een evenstje, vingers naar voren, ellebogen naar achter. En dan moet je op een inademingen, knie naar voren, bekken omhoog, uitademen, en weer eens zitten. Je moet met je hoofd naar achter hangen, maar dat moet niet. En hoe je kloekje best dat je dat doet. Je ziet maar hoe ver dat komt. Voilà, zit. Als je gedaan hebt, buig je been, leunt tegen je been en ontspant. En dan zitten we met zieren godsal aan de vijfde Tibetaan. En voor de vijfde buig je met je armen breed op elkaar, breedte van je matten. Ook met je voeten breed op elkaar. Je maakt dus een grote brede noot. En op een inademingen ga je naar voren met je been, hoofd omhoog, uitademen, keer je weer. Je ziet maar weer hoe ver je komt. Let een beetje op voor je rek. Probeer je armen en je been gestrekt te houden. En als je hiermee gedaan hebt, dan moet je op je buik gaan liggen op je matten. Met je linkerarm langs je rechterbeen moet je buigen. Je kijkt naar rechts, je rechterarm leg je ook op de grond. En ontspant totdat je gereed zit. En dan zie je veel energie voor aan de rest van de dag weer voor te doen. Allee, we doen er goed in. Salut!